Het is even wennen voor het publiek. Rob Bontje naast het veld in plaats van in het veld. Een nieuwe Argentijnse trainer. I get in love with them. It was super easy and nice going, and I see a nice project here. En veel nieuwe spelers, zoals deze Joris Berghout. Komt over van Mazeik. Hij kent de hal dus goed, want Limax leent deze hal voor dit Europese duel. Een punt voor de talentvolle Kian Maknak in de iets te grote hal voor het groepje fans van Limax. Maar de ploeg uit Maasbracht en Linnen blijft in de eerste set gemakkelijk overeind. En dit punt is van Jackson Gilbert, de Amerikaan in Limburgse dienst. Limax wint overtuigend de eerste set. En ook de tweede set is het niveauverschil groot, 25-10. En ondanks de gemakkelijke winst van die eerste twee sets is er nog wel werk aan de winkel. Het niveau waar we willen zijn, dat is nog niet wat het moet zijn, zeg maar. Maar het is, we hebben een supergroep staan met een niveau wat minstens net zo goed is als het niveau van vorig jaar. En wie zien we daar? Dat is Guido Gurtsen, die naar zijn oude club komt kijken. En hij ziet dat Limax geen partij is voor Hamar. De IJslanders gaan naar huis met een 3-0 nederlaag. Lekkere opwarmer dus voor de Limburgse ploeg die volgende week de return speelt in IJsland. Mooi landschap, hoop ik. Verder zijn die tripjes bijna altijd hetzelfde. Ik bedoel, je ziet vliegtuig, bus, hotel en sporthal. Als alles goed geregeld is dan, en het veld is gewoon 9 bij 9 en het net hangt gewoon even hoog, moeten wij gewoon ons ding kunnen doen. Limax heeft genoeg aan 2 gewonnen sets.